Smakelijk is het net. Maar zo leidt het erheen in een soort bosjes op eilandjes in de Frieske Marn. Al jaren is wildskieterij door watersporters een probleem. Met mooi waar zorgt het verstanken oerlijst en ergernis voor de mensen op het water. Het is gewoon helemaal net leuk. Als je dan in de bosjes komt, dan luidt er zo'n hele braad en een papier erbij. En dan aan het eind van het seizoen nog volle meer. Aan de andere kant wil ik het wel een beetje relativeren. Want de mensen die dat sjuggen en die daar komen, ben je zelf degene die een plakje ziekje om daar lekker zitten te gaan. Albert van Heeg verhiert boordjes en spreekt klanten geregeld aan op het broeken van een chemisch toilet aan boord. Benamen iepenboordjes zonder verschennings en groepen zielers zie je Gaurus het rijdt op om een grote badskip te dwaan. De natuur biedt bij Hegeneet dan uitkomst. Maar recreatieskip De Markriete, die de onleesplakken in het boetegebied beheert, zit met het wildskietprobleem in de magen. Een proef, een periolien met een zelfverzinnend huske op de Langhoekspalen in de Vluizen, kostte 10.000 euro's, maar misleren. Je zit op een plek waar het geen elektrisch is, dus je moet het op een andere manier van energie voorzien. En je hebt te krijgen met vandalisme en dat is heel spietig, maar dat is daar het geval. Een pasklere oplossing is er nevens alle belutsenen net 1, 2, 3. Eens zoenen de mensen haar gedrag verhoren moeten. De mensen met band die moeten er gewoon op tasje en dat die band daar net inkomen. Het gaat vaak maar om allemaal lietse groep. En wij zoenen graag oorsjen, maar binnen continu dwaande week al die vrijwilligers in het filter in en die spreken de meesten er ook wel op aan. Maar toch krijg je dit soort toestanden dan wel. En iedereen moet iedere dag, dus ja. Voor eerst is het boodschap inhouden, om de haven die er dichtstbij is. Want waar het prepiëren wordt, riskeert een boete van €100.